Bij het bedrijf Aluchemie in de Botlek is rond 2 uur vanmiddag brand uitgebroken. Hulpdiensten waren op grote schaal aanwezig. Er zijn geen gewonden gevallen. De brand zou zijn ontstaan in een leiding die rookgassen van een verbrandingsoven afvoert. De brand is inmiddels onder controle. Wel is er nog een zwavellucht te ruiken die volgens de brandweer ongevaarlijk is. Afvalverwerkingsbedrijf Van Gansewinkel stapt naar de rechter om acties bij AVR Rozenburg te voorkomen. Personeel wil maandag het werk neerleggen omdat ze het niet eens zijn met de nieuwe werktijden. De werknemers moeten straks niet 34, maar 36 uur aan de slag. De toeslag wordt gehalveerd van 28% naar 14%. De Tweede Kamer is enthousiast over de bosvariant voor de nieuwe aansluiting van de A13 en de A16 bij Rotterdam. In de plannen wordt de huidige A13 bij Overschie een stadsweg en komt er een nieuwe snelweg in een tunnel langs Overschie. Het Kleinpolderplein gaat op de schop. Bij Ommoord komt een provinciale weg van de A16 richting Lansingerland. Minister Schultz van Hagen neemt dit najaar een beslissing over dit voorstel. Vrijdag is het wisselend bewolkt. Er is een grote kans op een bui, mogelijk zelfs met onweer. Temperaturen in de middag, nou ja, aan de koele kant hoor, slechts een graad of 17.